Wat kan Nyls snel, hè? Hé hey, Nyls, maar stoes even zien wat ik ga. Kom eens. Stoes even komen. Tja. Jonge hintjes. Zo zien. Of dat is de geiten. Net interessant, genau. Maar ik zit onder de geitjes, ja. Zak het, hek! Wat een schatje. Ik ga hem. Hier moet een tutje aan, hé. Zeg ze maar, doei. Brengen we bij die man. Oh, kak. Hier komen. Ik ga hem. Al die beren op een kak. Nou, daar ben ik in Dokkum, Yldau. Zullen we eens zien wat leuk voor die is? Hè? Ja. Hier hadden bladen mij. Ik vind het prima. Ja, ik zou zeggen, bij gaan.